De inwoners van Ternaert zoggen de komst van zo'n 150 asielzoekers net zitten. De vluchtelingen moeten onderdak krijgen in oud zorgcomplex De Spieker. Allereerst, dat wil de eigenaar van het gebouw. Hij had het plan op eigen initiatief voorlijn onder het COA. De gemeente wie er net van op de hichte. En ook de inwoners van Ternaert stieren mij klapper in de eren doet ze het nice jaren. Kindersammer zonder inspraak. Weten je direct wat van het dwarsbelang? Nou nee, wij als dwarsbelang weten helemaal niks. Dus dat is echt iets. Hè. Wij lezen het ook uit de media, vernemen wij dit. En via bij de eigenaar hebben wij eerst wel contact, maar die had u zeer helemaal niks zo verteld. En dat stekt bij de dwarpsbewoners. Oud-eigenaar Kwadrantgroep hier de Spieker verkocht onder betingst dat het weer een zorgfunctie krijgen zou. Dat wie ek de wensk van de dwarpsbewoners. Der lijnen ek al plannen verkleer. De Spieker waard liek wel terug verkocht. En de nieuwe eigenaar, die had er nou zijn eigen ideeën over. Dat is natuurlijk helemaal net wat wij voor eigen hebben. En daarom merken wij dat er totaal geen draagvlak voor is. Ja, want de Spieker is, dat lijkt heel gevoelig bij ons. Dat is toch een plek wat wij bij elkaar kwamen met de oude mensen. En wat ik echt een sociale binding hier in het dorp. En dat is echt letterlijk van ons afgepakt. En dat willen wij heel graag wel waarom hebben. Afblijven dus van uw Spieker. Dat is de tendens in Ternaert. Het dorp had zo'n 1400 inwoners en zo mij de nijkomers dus in één klap flink uitdijen. Skoortstra haar grootste zorg is dat Ternaert der qua faciliteiten net op de red is. Wat ze dan dragen in die mensen, dat zal echt net slagen. Als het dan over 150 mensen haast het toch zeker zo'n 10% van de bevolking. Ja, dat is een vraag van het dorp. Dat vinden wij net dat die vraag eigenlijk überhaupt stelt mij worden onder het dorp. Burgemeester Johannes Kramer van Noord-Eerst-Friesland begreep dat het Ternaerders haar zwaar meidje. Maar het is nevens hem te betierd om daarop voor u te rennen. Het COA had nog net op het aanbod van de eigenaar reageren. Eerst het parteerziekje bij de gemeente en wat hij ook voor visie daarop had qua bestemming en hoe die verder wil. Want uiteindelijk moet je eerst de vergunning zeg maar doen.